Actie om de beeldbepalende sporthal Baskersburg in Vlissingen te behouden. Het is gewoon een iconisch gebouw en het is een beeldbepalend gebouw voor de opbouw van Vlissingen. Hij stamt uit 1968. Het is fantastisch. En verder in deze Zeeland nu. Goedkoop jaarabonnement moet Zeeuwen lokken. En ook PVV niet naar besloten vergadering. Goedenavond. Gaat de bekende Vlissingse sporthal Baskersburg tegen de vlakte? Als het aan de gebruikers ligt niet, maar de gemeente Vlissingen wil op de plaats van de hal een nieuw bedrijventerrein maken. En dan verderop een modernere sportaccommodatie bouwen. De blauwe bogen, het hoge ronde plafond. Sporthal Baskersburg hoort bijna net zo bij Vlissingen als de boulevard. En er zijn niet alleen sportwedstrijden, maar ook evenementen en concerten. Voor zaalvoetbalclub Groene Ster is de sporthal een thuis. De club wil niets liever dan dat de hal blijft, zegt trainer en bestuurslid André Sierenveld. Wij hebben hier zulke mooie ervaringen gehad. Het is een prachtige hal, voor ons met heel veel historie. Dus ja, als dit wegvalt, dan dat doet wel pijn in mijn hart, zeg maar. De tribunes, de houten vloer, de ambiance bij thuiswedstrijden. Maar ook als je gewoon door Vlissingen rijdt. Ik vind het echt een kenmerk van de stad Vlissingen. Je rijdt langs de stoplichten en je ziet de sporthal liggen. Ja, fantastisch. Maar volgens de gemeente is de hal versleten. Bovendien zijn er andere sporthallen nodig op andere plekken voor scholen. De sporthal is van 1965, dus eigenlijk wel zwaar gedateerd. Voldoet ook niet meer aan wat je tegenwoordig van een sporthal mag verwachten. Isolatie is bijvoorbeeld ongeveer 0. Het gebouw is zelf ook vrij slecht, dus dat zou een reden kunnen zijn om hem inderdaad te slopen. Tweede reden is, we hebben in de planning staan om een sporthal te bouwen bij de middelbare scholen, Scheldermond. Niet alleen voor de verenigingen, maar ook voor de 2 basisscholen daar in de omgeving. Gimmen nu in 2 oude gymzalen die ook echt aan vervanging toe zijn. Maar de gemeenteraad, die eerder al akkoord ging met de sloop, wil nu toch onderzoeken of de hal voor Vlissingen behouden kan blijven. Raadslid John Dooms wil weten of het echt niet goedkoper is om de hal te restaureren. Maar we willen nu echt een gedegen onderzoek van ja, wat gaat het nu eigenlijk kosten? Kijk eens naar het huidige gebruik, naar het toekomstige gebruik. En dat is ook zo, want wij horen van sportverenigingen dat zij deze hal gewoon heel intensief gebruiken. We gaan vooral kijken naar de bouwkundige staat. De opdracht van de raad is onderzoek of je hem kunt renoveren. Dat is een onderzoek of het inderdaad mogelijk is om deze hal te slopen en een nieuwe neer te zetten. En wat nodig is om het te behouden. Hoe groot de liefde voor de hal ook is, dat behoud gaat niet tegen elke prijs, zegt Dooms. Als het miljoenen duurder wordt, geeft hij het op. Ja, daar moeten we gewoon logisch nadenken. We zijn net uit artikel 12 als het goed is. Dus we hebben geen geld over. En als het inderdaad te duur blijkt te zijn, ja, dan moeten we eigenlijk kiezen voor ons geld. En dan moet die helaas gesloopt worden. Maar dat zou eeuwig zonde zijn, vinden Dooms en Sierenveld. Kijk maar eens even, hè. Het is gewoon een iconisch gebouw. En het is een beeldbepalend gebouw voor de opbouw van Vlissingen. Hij stamt uit 1968. Het is fantastisch. Als we een nieuwe hal krijgen, dan krijg je een beetje de sfeer van een gymzaal, zeg maar. En dat, Kijk hoe het eruit ziet met die lampen en met die stoelen en met de kleur van de vloer. Ja, ik vind het fantastisch. Het heeft echt een beetje allure, hè, dit? Ja, dat heeft gewoon uitstraling. Je hoort ook heel veel clubs bij ons in de competitie of zelfs op het hoogste niveau. Die gaven ook aan van wat een prachtige hal hebben jullie. En het is echt fantastisch om hier te mogen voetballen. Donderdag praat de gemeenteraad over het nieuwe bedrijventerrein. Dan moet duidelijk worden of de oude sporthal daar nog tussen past. En over een paar maanden moet het onderzoek naar de mogelijke restauratie van Baskersburg klaar zijn. Omdat steeds minder Zeeuwen de Westerschelde-ferry pakken, kiest de veerdienst voor een stevige koerswijziging. Zeeuwen kunnen straks in plaats van een maandabonnement kiezen voor een jaarpas, die ruim de helft goedkoper wordt. Zo probeert de ferry de vaste reiziger die in de provincie woont weer terug te winnen. We denken dat het voor de mensen vanuit Zeeland aantrekkelijker is om een jaarabonnement te krijgen. Zeker omdat je ongeveer 55% korting krijgt. Een jaarabonnement kost dus straks minder dan de helft. Een van de redenen voor de prijswijziging is de oproep van de Fietsersbond om de overtocht gratis te maken. De vraag is natuurlijk, waarin kunnen we onze vaste gebruikers die met de fiets overgaan tegemoetkomen? Nou, dat is met dit aanbod hebben we dat gedaan. Maar de Fietsersbond die wil het eigenlijk gratis hebben. Ja, maar dat is niet aan ons. Ik denk dat dat ook de hele grote stap is. Na Sociaal Terneuzen zegt nu ook de PVV in de Terneuzense gemeenteraad:
Dat ze niet naar de besloten raadsvergadering komt die commissaris van de Koning Hugo de Jonge wil houden. De Jonge wil met de gemeenteraad praten over de bestuurscrisis die is ontstaan, nadat burgemeester Erik van Merriënboer zijn vertrek bekend maakte. De burgemeester stapte op omdat de gemeenteraad en de wethouders uiteindelijk tegen de komst stemden van een AZC in het oude Neckermangebouw in Terneuzen. De PVV vindt zo'n besloten vergadering onacceptabel en wil juist in alle openheid vergaderen. En het COA heeft inmiddels gedreigd naar de rechter te stappen als er definitief geen asielzoekerscentrum in het oude Neckermangebouw in Terneuzen komt. Volgens het COA is Terneuzen verplicht om zich te houden aan de afspraken die zijn gemaakt. Met een gloednieuwe evacuatietool, zoals die heet, kan de veiligheidsregio Zeeland vliegensvlug in kaart brengen wat er moet gebeuren tijdens een ramp. De tool is een nieuwe uitvinding van de TU in Delft en is als eerste getest in Zeeland. Een computerprogramma dat lijkt op Google Maps, maar dan met een heleboel cijfertjes en grafiekjes. Hiermee kan de veiligheidsregio zien hoe, in een geval van nood, mensen zo snel mogelijk de provincie uit kunnen. Dus we kunnen van tevoren al bepalen van als mensen weg moeten uit Walcheren bijvoorbeeld in een bepaalde situatie, welke weg kunnen ze dan nemen en wat voor tijd gaat dat geven. Veel Zeeuwen denken dat je moeilijk uit Zeeland wegkomt in het geval van een ramp. Denk aan een overstroming of een natuurbrand. Komen we dan niet vast te staan op de A58? Dit computerprogramma berekent dus met 1 druk op de knop of dat daadwerkelijk het geval is. Wat we nu zien is dat het in sommige gevallen best sneller gaat dan dat we gedacht hadden. Er kunnen dus meer auto's over de weg richting Brabant bijvoorbeeld dan dat we in eerste instantie dachten. Hoeveel auto's zitten er op de weg? Welke wegen zijn nog toegankelijk en hoeveel mensen zijn er in gevaar? Het antwoord op die vragen staat nu binnen no time op het computerscherm. Veel sneller dan voorheen. Ja, ik ben er zeker blij mee, want het helpt ons enorm in het bepalen van onze evacuatieplannen en de mogelijkheden. Of misschien ook wel de onmogelijkheden dat de tijd te kort is, dat evacueren ook misschien niet zo zinvol is en dan moet je gaan schuilen. Zeeland was het testgebied voor de tool en nu wordt het uitgerold in de rest van het land. Het provinciebestuur gaat zich niet bemoeien met de samenwerking tussen de 2 Zeeuwse ziekenhuizen. Dat antwoorden gedeputeerde staten op vragen van de Partij voor Zeeland. Het ADRZ en Zorgzaam hebben aangekondigd intensiever samen te gaan werken. Maar de Partij voor Zeeland is bang dat dat uiteindelijk zal uitdraaien op het verlies van afdelingen in Zeeuws-Vlaanderen, zoals de acute zorg. Volgens het provinciebestuur is die angst onterecht en kunnen de ziekenhuizen dat soort zaken prima zelf regelen. Een 46-jarige chauffeur hoeft een boete van €750 niet te betalen nadat hij een nest van beschermde vogels had overreden. Het ging om een nest met 4 eieren van de bontbekplevier op het strand bij Oostkapelle. En dat gebeurde toen hij spullen naar een strandpaviljoen reed. De chauffeur zegt dat hij verblind was door de zon en het nest niet zag. En de rechter gelooft hem. De chauffeur kan de boete verscheuren. Terneuzen is de minst aantrekkelijke gemeente van heel Nederland om in te wonen, claimt onderzoeksbureau Atlas Research. Het bureau keek naar wat mensen willen betalen voor een vierkante meter woonruimte. En ook bereikbaarheid en ook voorzieningen spelen een rol. In Zeeland zou de gemeente Tholen juist de meest aantrekkelijke woongemeente zijn. Maar deze gemeente staat wel op een bescheiden plek, 199. Volgens het onderzoeksbureau is Amsterdam het meest aantrekkelijk. Vossen kunnen in Zeeland voor overlast zorgen, zeker als ze met te veel zijn. Om een beeld te krijgen van hoeveel vossen er nou in onze provincie leven, gaan tellers in de wintermaanden op pad. Ik vind het een heel mooi dier, ik vind het een heel mooi jachtdier ook. Als je hem ziet lopen of liggen. Het is een mooi dier met een rode pels. Maar ja, te veel is van niks goed, hè. Oh, God, je ziet hem ook, hè. Stap maar uit. Als er een boompje zeggen, zie hem. Je scant zo'n poldergebied af en alles is donkergrijs. En alles wat licht geeft, dat kan een ree zijn, een vos, een kat, een haas, geeft licht. Dus ja, je ziet het op in een oogwenk, zie je gelijk wat er zit. En een vos, die loopt, die draaft altijd door het land of hij haast. Maar die dikke staart erachter, die kenmerkt hem het meest. Wim is een ervaren vossenteller. Al 20 jaar struint hij de polders van Oost-Zeeuws-Vlaanderen af op zoek naar de dieren. Dat doet hij niet alleen.
In de wintermaanden rijden er op dinsdagavond, bij nieuwe maan, meerdere auto's door de provincie. Om toch een beetje in de gaten te houden wat die vossenstand doet. We weten dat die vossen toch behoorlijk wat predeert, voornamelijk weidevogels ook. Dus we willen die vossenstand toch vrij laag houden. Dat lukt inmiddels aardig. Bij veel vossen wordt het beheer aangepast. Met andere woorden, de jacht op de vos neemt dan toe. Elke vos moet niet dood. Dus dat probeert ook niemand. Begin toen het opkwam dachten we dat zal wel meevallen. Nou, dat is heel veel tegenval. Nu hebben we hem toch een beetje terug onder controle en dat willen we graag zo houden. Die vos, als hij honger heeft, die zoekt de wildrijke gebieden op. Dus waar veel hazen zit, daar heb je de meeste kans dat je een vos tegenkomt. Naar rechts, rechts. Ja, oh, even wachten. Bij die paarden, ja. Wat voor schade kan een vos aanrichten? De weidevogels die lijden er heel veel onder. En dat zijn kieviet, een tuurleus, de patrijs, de echte nekkervogel, een haas, een fazant. En vlak niet uit als je bij de boer op het erf komt, hij rooft heel het kippenhok leeg. Dus hij is recht erover. Goed. 5 jaar geleden was er een piek. Toen werden er in heel Zeeland bijna 350 vossen geteld. Bij de laatste telling waren dat er minder dan 200. Omdat niet elke vos zich laat zien op zo'n avond als deze, gaat het slechts om een indicatie. Vanavond blijft de teller op 2 staan. Als ik geen vossen zie, dan ben ik eigenlijk pas tevreden. Want dan hebben we ons werk goed gedaan. Maar goed, wat is tevreden? Nogmaals, de laatste moet niet dood. Maar ik ben met zo'n klein aantal zoals vanavond, ben ik best tevreden, ja. En daar nog twee, zie je het? 4 in totaal. Geen vos. Dat is best. De dag begon vanochtend mistig. Het werd eindelijk tussen de 4 en 7 graden met af en toe wat regen. Er stond ook een zwakke tot soms matige wind, waardoor het soms koud aanvoelde. Morgen meer regen. Het wordt dan wel ietsje warmer, 7, 8 graden. Vrijdag misschien wel zo'n 10 graden, maar het blijft wisselvallig. En we krijgen dit weekend ook meer wind. Ja, meer verhalen uit Zeeland op onze site en onze social media kanalen. We kijken daar bijvoorbeeld terug op de grote sneeuwstorm 20 jaar geleden, die toen voor veel problemen zorgde in onze provincie. Hoogspanningslijnen waren door een dikke laag sneeuw bedekt, waardoor die lijnen knapten en er op verschillende plaatsen, met name in Zeeuws-Vlaanderen, dat daar de elektriciteit uitviel. Mensen in Hulst zaten zelfs een heel weekend zonder stroom en dat dan met die felle kou. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne woensdagavond en graag tot morgen.